Dit is een beleid. Als het in het bedrijfsleven zo gebeurt, dan vinden we samen failliet. Dat zei Leo Vogels. Zijn vrouw werkt in Nijbetanië. Alle dagen gaat er op de fiets naar haar ta. Maar nou met ze weer verhuizen. En Vogels is poer. Dit lijkt er nergens en nergens op. Dat ze hier de zaak behandelen. Er is net iemand die keer, de wie juster die zei, nou jou die oude mensen maar een spuitje, dan ben je hem maar al hoor. Want dat is 4 wat het verdedigste. Stap 4 ben we hinnen. In Nijbetanië binnen 40 verpleeghuisplakken. Een part ervan is tijdelijk. De verwachting weer dat is ze bij een blauwe zon. Er zo'n 42 appartementen nijbouwd worden, dat worden er nou 8. 8 voor de onpost. Er zijn allerlei verwachtingen. Nou, 2 maanden geleden je nog uit de doeken in hoe het al komen zo. En nu ben we 2 maanden verder en nog zeggen ze de zo'n zandje en dan is de boel dicht. Er blijft hier een steunpunt. Hoe spietig ik het ken het oors, stelt de directie van de Zwartgroep Noorderbreedte. Het is echt net meer in de lucht te houden. We zeggen het nou. Er komen minder mensen binnen en als mensen binnenkomen, dan blijven ze hier kwatter. Voor de bewoners zal een oorplak zocht worden. Uiteindelijk moeten mensen dat zelf bedenken, zelf in kiezen, maar wij willen ze er wel zo lang mogelijk in begeleiden. We denken dat dit gebouw tot 2000 in de lucht blijven kan. En we hebben om ons heen natuurlijk een aantal plakken met mensen te leren kennen. Noorderbreedte zelf heeft in de omgeving nog een aantal verzwaringsverpleeghuizen of woonzorgcentra hier in Turg. In Frensит, in Haas, in Sint-Anne-parochie. En we hebben collega's met de mensen eventueel, als ze dat willen, heen kennen.